Wanneer Umar, de tweede kalief na de profeet Mohammed, vrede zij met hem, Jeruzalem bezocht, bevond hij zich toevallig in de grootste kerk van de stad, toen het tijd was om te bidden. Op dat ogenblik bood de bisschop hem aan om in de kerk te bidden. Kalief Umar antwoordde: nee, want als ik vandaag in deze kerk bid, bestaat de kans dat mijn volgelingen de kerk zullen annexeren wanneer ik er niet meer ben en niet langer in staat zal zijn om uw rechten te verdedigen. Wanneer een kalifaat bestaat, dat is gebaseerd op rechtvaardigheid, aandacht voor de rechten van anderen en een allesdoordringende drang naar vrede, zoals gedefinieerd in de Koran en door de profeet zelf, dan kan een kalifaat een grote rol spelen in het bevorderen van goedheid in de wereld. Well, one of the things I enjoy about coming to the peace symposiums that the Ahmadi community holds is to listen to His Holiness. I always find him inspirational. I think tonight his message was even more important than ever. And I felt the way that he talked about the threat of ISIS in Iraq and Syria, and the way he showed that ISIS has nothing to do with the faith of Islam, I thought was extremely persuasive. His Holiness gave a speech that was incredibly powerful, that set out all of the claims that violent groups like ISIS made and then totally demolished them in terms of what the Quran actually says. I think for a lot of people sat in the room, it helped them really understand what true Islam is actually about and how this message of peace is really at the heart of it. But the Holiness, I just thought, it's incredible because all the things he was saying were going through my mind, and I could actually relate to nearly everything that he said, which actually I think probably surprised me for some reason. I don't know why. I just found it very, very moving. I'm really pleased I came. I can't say more than that. Hij staat bekend bij wereldleiders voor zijn humanitaire ondernemingen en zijn missie van wereldvrede, verankerd met zijn vermaarde slagzin: liefde voor iedereen, haat voor niemand. Hij heeft heinde en ver gereisd om de boodschap van vrede te verspreiden en om iedereen eraan te herinneren dat ze de rechten van andere mensen moeten nakomen. Tijdens deze reizen heeft zijn heiligheid ontmoetingen gehad met wereldleiders van het Verre Oosten tot Europa, van Noord-Amerika tot Afrika, om de economische, sociale en politieke problemen te bespreken waarmee de wereld vandaag kampt en hoe vrede en gerechtigheid te creëren in de wereld. Hij heeft ook religieuze en gemeenschapsleiders ontmoet om zodoende gemeenschappelijke waarden en basisprincipes te delen, die universeel zijn voor alle religies en culturen, met oog op het verbeteren van de moraliteit van de hele mensheid en het creëren van een sfeer van liefde en affectie. Van jong tot oud luistert hij vol medeleven naar de gewone mens, ongeacht diens ras, gelaatskleur of religie. Hij heeft persoonlijk sociale projecten en regelingen in het leven geroepen om armoede en menselijk leed te bestrijden. Zijn bezorgdheid is niet enkel weggelegd voor het welzijn en de moraliteit van de leden van de Ahmadiyya-gemeenschap, maar het grote menselijk leed van de mensheid in zijn geheel. For His Holiness, the slogan, love for all, hatred for none, really comes to life. And I have borne witness to His Holiness waging a jihad of love, opposing the jihad of the sword with the jihad of the pen and of love itself. And it is an honor to welcome you, Your Holiness. Your leadership has made you a figure of global prominence, and you have become a guide for millions of Muslims worldwide. Your Holiness, it is undoubtedly a reflection of the blessing that you bring to this capital. I want to express gratitude for the privilege of appearing here in front of Your Holiness and this assemblage. We're really honored you're here. I was saying earlier that you brought the House and the Senate together. We should have you here more often, and we're grateful. I would like to pay an additional tribute to
to the work being done by Ahmadis in raising standards in Africa and particularly in education. I was reflecting when I had opportunity to learn more, Your Holiness, about your service, particularly about your contribution to the people of Ghana in the late 1970s and early 80s. And it reminded me of something remarkable that happened here in our great state a few years ago in Death Valley. You may even recall this. In the winter of 2004, there were 7 inches of rain that fell on Death Valley. A few months later, the spring of 2005, the entire valley was carpeted with flowers. And it was just a reminder that Death Valley wasn't dead, it was dormant. It was waiting for the seeds of possibility to be sown. And I think about, Your Holiness, the extraordinary work you did in Ghana, particularly your agricultural commitment, bringing wheat to the people of Ghana. It had never been done in the history of that country. You sowed the seeds of possibility, and it's a reminder to all of us as we deal with the issue of ignorance and poverty and disease, as you have committed your life to, that when the right conditions come along, success is irreversible. It's inevitable. Success simply will find its way. For all the events you go to, you will seldom see the golden key presented. Today you will see the golden key presented to you, Your Holiness. I've seen 4 keys to the city given out in my 12 years as a city council member, and this is a very special honor indeed that is reserved for the most special of visitors. This hand shook the hand of His Holiness. I was just thrilled. Vandaag is deze man, Mirza Masroor Ahmed, het wereldwijde hoofd van de Ahmadiyya-moslimgemeenschap, de kalif van de islam. Zijn volgelingen tellen in de tientallen miljoenen, verspreid over 200 landen ter wereld, wat hem tot leider maakt van de grootste uniforme groep moslims in de wereld die 1 imam volgen. De kalif die heeft gesproken in het Capitool, het Britse parlement, het Europese parlement en persoonlijke ontmoetingen heeft gehad met tientallen wereldleiders, wordt gevierd als voorvechter van de vrede door leiders van over de hele wereld. In this we are allied with His Holiness, a courageous champion of religious freedom and of peace. We especially applaud the Khalifa for denouncing those who pervert faith by claiming it as a justification for violence. However we define God, it is wrong to kill in His name. Vandaag, wanneer wij, de Ahmadiyya Moslim Jamaat, de slagzin, liefde voor iedereen, haat voor niemand, gebruiken als middel om wereldvrede te scheppen, doen we dit in directe vervulling van de leerstellingen uit de heilige Koran en de gebruiken van de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem. Ik zal, met de wil van God, altijd mijn taak en mijn verantwoordelijkheden blijven uitoefenen om vrede, tolerantie, rechtvaardigheid en compassie te verkondigen aan alle uithoeken van de wereld. Ik zal iedereen blijven vertellen dat, om vrijgesteld te worden van de pijn en het leed waarmee we vandaag geconfronteerd worden, het noodzakelijk is dat we ware gerechtigheid en gelijkheid adopteren.